ring staat. En dan Tina Maze. Degene die in de eerste march het dichtst bij Marlies Shield in de buurt wist te komen. Zeer verrassend was dat eigenlijk. En nu zuiver blijven skiën Tina Maze. Kan ze hier met de druk omgaan. Het verleden heeft ze al vaak genoeg bewezen dat te kunnen. Kleine balansverstoring. Gelukkig kunnen blijven snijden met de skis. 1400ste, gelukkig de voorsprong is er nog. Het mag natuurlijk niet partijdig zijn. Toch zou het erg leuk zijn als Tina Maze het hier goed kan doen. Marlies Shield misschien een beetje in gevaar kan brengen. 900ste de achterstand, ze zit er nog goed bij. Niet helemaal zuiver daar bij het uitkomen van die verticale combinatie. Maar nu gas geven. Moet ze misschien nog net wat meer doen dan ze hier doet? 3600ste, ja. Het was een goede run. Ook bij haar leek het laatste risico te ontbreken. Het laatste stuk van voor de finish. Ja, dat houdt in dus Maria Riesch in het geval de tweede plaats heeft. Tina Maze, niettemin een zeer sterke prestatie voor haar. Want zij zal hier in ieder geval op het podium gaan eindigen. Dat is er tot nu toe nog niet gelukt. Maar nu dat. Grote favoriete, Marlies Shield. 19 wedstrijden geskiet. 14 daarvan gewonnen. 11 gewonnen. 4 eruit. En op de tweede plaats. Ongelooflijke reeks. Voorsprong aanzienlijk uitgebouwd. Wederom een sterk optreden voor Marlies Shield hier. Ook daar geen enkel probleem met die moeilijke passage. Marlies Shield laat wederom zien hier dat zij een klasse apart is binnen het damesteam. Dit zal ze moeten kunnen afmaken. Wat een stabiliteit. Nauwelijks gaat er energie verloren daar. En het is Marlies Shield. Weer de overwinning pakt. Voor Maria Riesch en Tina Maze. Marlies Shield, ja, en het is toch een kwestie van tijd voordat het record van Vreni Schneider een keer eraan gaat. Wat een dominantie, wat een kampioene natuurlijk deze Marlies Shield. Ja, de overwinning dus weer voor haar. Wij gaan nog even naar de commercials en wij komen hier daarna nog één keer terug in Vlaggen.